muziekprogramma, maar in dit programma doen we wel gauw eens even wat onder oren zaken. Mijn gevoel namelijk op het volgende, dat het Sint-Wurg het soort van boek van de mannen is. Nou, het Fries leidt dus nij onder het hart natuurlijk. En die boeken mag ik wel wat stiepen krijgen, vandaar dat er een initiatief kwam is van alle uitjouwers in Friesland. Dit is geen literair programma, met je net benauwd, maar we praten er snel nog wel over Jelban Knol, want ja, je mag eigenlijk het initiatief nemen om snel nog eens even een boek centraal te stellen en om daar wat extra omdenken voor te vregen. Hè? Ja, Boek van de Mannen, dat is dus een actieboek. Een mooi Fries boek die mijn kwarting in de boekhandel leidt. En waar ook een heleboel omheen georganiseerd wordt op een website, een flyer en mijn leuke acties om het boek heen. En dat is deze keer dus Hilda Talsma, het Geloksband. Een geweldig boek voor, ik denk vooral vrouwelijke lezers. Ik hoop je net dat ik die misledig je Hilda, maar... We vregen het haar straks zelf. Zei je dat? En nou, zo hebben we alle mannen een oorboek. Ja. Je ziet het zelf leven. Het is net alleen maar dat je met een boek van een man uitkiest, maar er gebeurt heel wat omheen. Dat maakt Sint-Wurg ook. Internet, speciale promotiezaken. Het is net meer even het boek in de winkel lezen en het verkepen. Hè? Nee, dat is. Wij zorgen ervoor dat er een heel soort informatie over de schreeuwer en het boek is. En daar kan iedereen bij via de website www.boekvandemannen.nl en via de folder die we in de boekhandel en op orenplakken verspreiden. En we maken een filmpje altijd met de schreeuwer. Is dit ook op een website. En de schreeuwer die komt zelf ook in actie met verschillende dingen om zijn of haar boek te promoten. Ja. Dat jij het er erg bij. Ja, ik begreep dat Hilde, maar dat moet ze straks maar even vertellen. Een Chevrolet of een Cadillac op paardwest is. Wat wie het eigenlijk? Ja, een Cadillac. Ja. Wat jij lekker behoorn had. Maar... Nee, dat lukt net, maar het rijden wel heel bot. Ja, hier waar het mij. En is prachtig waar. Nou ja, dat ga je dan. Maar goed, het er een beetje bij. Je maakt er dus echt een provincie in om het, de Friese boeken te promoten. Wordt er een Friese boeken nog skreun op dit stuit? Ja, op zich wel. Ja. Nee, daar mankeert het net om. Maar wij zijn er vooral voor om de boekenverkoop op te krikken. En dit is een van de succesvolle acties. Maar daarnaast gebeurt er bij USEC nog een heel soort verkoop op braderieën, allerlei crèmekes bij culturele manifestaties. Een soort boeken worden ook verkocht op Frieske squallen. Dus het is eigenlijk een heel groot pakket wat wij aanbieden. Ja, en dat is heel iets beter. Ja, en ik kan me voorstellen dat je mee wil blij binnen met die corona-actie, denk ik. Ja, vanzelfs. Ja. Nee, op alle mogelijke manieren moeten wij ervoor zorgen dat de Friese mensen, de Frieske lezers, het Frieske boek weer ontdekken. Ja. Want het is een beetje aan het aardtakje. En het gaat nou wel weer beter. Dat zit een stijgende lijn erbij. Ja, de kist ondercijfers vernemen dat er meer boeken verkocht worden. Okay. Ja. Nou ja, promoten. Daar proberen wij heel iets beetje met dit programma een beetje om mij te helpen. Want ik hoop dat je morgen een maand weer gewoon komen bij de volgende schroewer of schroewster. Hij een bepaalde criteria dat je hem zegt van ja, een boek moet daar onvoldaan of juist net? Wij sluiten zo volle mogelijk aan bij de landelijke boekhandelsthema's. Dus als het misdiermannen is, dan nemen wij een misdierboek. Zo is er heel iets wel wat. Of de mannen van de skiernis of de mannen van de filosofie. Wij sluiten daar zo volle mogelijk bij aan. Ja, de volgende, nog net verklappen, maar er komt even een vakantieboek aan, omdat de vakantieman direct weer omkomen natuurlijk. Hè? Ja. Ja, mag ik net verklappen wel? Ja, mij wel van mij. Oh nee, boer, nee. Ja. Ik denk was kijken, dat vertel ik net. Maar, Nee. Het nieuwste boek van Anders Roosendaal is correct uit. Okay. Het Summerhouse Mysterie. En dat is een heel mooi boek wat hij in Engeland speelt. Ja, maar nou eerst Hilda Talsma, het Geloksband. Dat is echt een fantastisch boek. Ja, even die kwart. Promoot het maar even. Ja, het speelt op een Liedsdorp. Er zit ontzettend veel leefde en romantiek en spanning in. En allerlei verwikkelingen. Ik denk dat het ook heel herkenbaar is voor de mensen in Friesland. Het is echt een heerlijk boek om te lezen. Nou, en tagonkelijk, hè? Het is net zwieren literaire kost, wordt dat onbelangrijk? Nee, maar het is heel goed schreeuwen. Ja. Het is prima, ja. Ja, maar er is echt woordenboeken bij, maar het is lekker te lezen. Ja, het is vlot Friesk. Het is heel vlot schreeuwen, ja. Initiatief van alle uitjouwers geloof ik, dus eigenlijk iedereen Nijsselkoor, meisje al ervoor dus eigenlijk. Ja. Dat klopt. Okay. Ja. Dus zie je dat mensen nog luisteren of die willen nog eens even wat meer weten? Welke mensen meer informatie vinden? www.boekvandemoine.nl. Google je maar even, dan komen we hier maar door op. Leuk filmpje. Nou, helemaal goed. Hilda is hier en de praten we straks nog even mij over dit initiatief en natuurlijk ook over haar boek. Jan Knol, tegen dank. Zullen we al praten over een weekend voor jou of vijf? Dan kunnen we wel even over dat nieuwe boek weer praten. Ja, maar dan komt er een oor. Hartstikke mooi. Oh, dat mag ik. Ja. Nou, best genoeg. Dan ben ik maar vakantie. Oh, ja, zo werkt dat nou. Leuk dat je er weer is, vrede mee. Ja, dank u wel. Het eerste horen hier met te leven over het boek van de mannen. En doe best uitkeersen om in ieder geval deze mannen het boek te leven in. Het is eigenlijk de trede in een regen die Skreun had. Het heet het Geloksband. Druk met promotie dus.
Ja, het is hartstikke mooi. Ik vind het Boek van de Mannen vind ik een mooi initiatief. Er worden foto's maken, er worden posters maken, er is een film kunnen maken en al die professioneel materiaal. Dus dat is voor een schreeuwer wel een opstekker. Ja. Het lijkt mij vaak wel eens, misschien net voor die, maar voor de hele screwwereld wel eens moeilijk om het te vertalen hè, naar internet en promotie. En de screw zit lekker tussen de screw natuurlijk. Maar je maakt de door uit. Hè? Je maakt de wereld in, je maakt je boeken verkepen. Hè? Ja, dat is wel dubbel, want ik had het zelf weg. Ik zit het liefst gewoon in mijn hakje te schreeuwen. En inderdaad, dat dan een boek uit is, dan moest wel de boer op. En dan moest wel soms wel eens even een knop omzetten. Wij beginnen artiesten. Hè? Deze man staan elke week op een podium. Maar dat is een schreeuwer, is dat net? Nee, logisch. Ik creëer een eigen wereldje en dat screw op en dan maak je een boek van. Maar gaat het die moeilijke of denk je, nou ja, ik kan hier in die sfeer zitten, achter en gaat het ook wel, hè? De sfeer van promoten? Ja, persoonlijk. Hè? Maar de beste mij weet Cadillac, we best mij op paard west. We hier een CR tour. Ik zou nog 4 boekwinkels vliegen weken sneun. En ik hier de Cadillac, die komt in de boeken voor. Die hele grote rare Cadillac, die staat voor op vlammen hier kregelen. Die zou is, door Friesland toeren. En een paar om te vliegen. Maar het weer rampen waar, Willem. We stapten in die auto en het had alleen maar speelt. Dus er weer gewoon nergens een hasses op het dik. Dus dat treft ik nou, maar goed. Ja, die had er een beetje bij natuurlijk. Maar alles wat mij gaat natuurlijk. Maar goed, er wordt weer aardig op de doorklappen. Daar bestel ik nog een onderdeel van West met de kroren natuurlijk. Ja. Begint weer wat te borrelen in te leven. Dat hele friske boek dus. nou, totdat die dingen er al hier komen weer. En mensen weer over de boeken beginnen te praten. En toch het boek van de mannen gebeuren. Ze is gewoon hartstikke prominent in de boekenwinkels. Ik bedoel, ik ben toen mijn eerste boek uitkwam. Ging ik wel naar boekenwinkels staan. Van god, wil je mijn boeken in de winkels gaan. Maar vooral bij boekwinkels werd de baas net een Fries van is. Ja, die hebben gewoon niks met Friese boeken. En dat staat een beetje op een plankje. En wat er is, dat is er. Dus dat we best wel een beetje een negatieve cirkel waar het in ziet. Maar trots heeft een prominent plak. En komt het praatwerk op gang en komt het weer bij de mensen onder de eigen. Dus dan begint het echt weer te leven. Ja, toen best ik wel iemand die wel op internet zit, Facebook, best heel actief mee. Merk je dat het wel helpt om wat de jongere generatie moet te spreken? Nou, het helpt in die zin dat ik nog steeds vind, Roene Sneu en ik, de beste protten, of de meesten die er weer de praat mij en dan deels flyers uit. Maar er zijn toch altijd nog een heel soort mensen die zeggen, ik ga nog nooit een Fries boek lezen. Apart is dat, hè? Ja, dat komt elke keer weer zien. Dat er nog steeds het idee is dat het moeilijk is. Ik weet net wat het is, maar aan de andere kant, dat mensen dan niet één keer beginnen en ze vinden het leuk, ja, dan gaan ze wel trots. Dus we moeten gewoon trots zetten. Ja, vind ik ook. En de hoop ik als programma als Noorderwien, muziekprogramma, toch echt een beetje mij te helpen met dat Fries, dat leidt dus naar onder het hart. Toen was het boek mij, het geluksband, ik had die vragen, was er een stukje vallen? Want ja, we had er altijd wel oer en al een keer eerder, maar was het even een liedfragment waar dat mensen toch een beetje, een kwart idee krijgen van die screwstijl. Ik heb een fragment uitgezocht. Het geluksband is dus het derde boek uit de regen. Dit pakt het verhaal op van Betty. En Betty had in het tweede deel een heel dramatische besluitname op het einde. Dus, dat pakt dit weer op. En Betty die had wat moeite met een man. En waar wel en waar net. Ze is member. Het gaat alleen net zo makkelijk. Nee, dat klinkt wel wat stroef, ja. Ja, maar het komt ook uiteindelijk wel goed. Maar dit is toch wel een cruciaal stukje in haar leven. Steeds. Maar van kiest ze weer voor haar oude leven of gaat ze verder. Dus ik pak hier een stukje van. Ja. Zullen we het proberen? We hebben ondertussen soundcheckt. Volgens mij... one moment, please. Ja, hartstikke mooi. Meteen even voor een stukje vast Ik aan. ga wel een stukje muziek om. Oh, dan mij wel. You can play now. Soundcheck, please. You can do it. Yeah, if you like. Yeah, no problem. Nou, daar komt een stukje. Het Geloksband. Ja. Ze had dus correct met Hendrik Luits op een heersalder en het zou wezen, maar ik begin gewoon te lezen. Ja. Restig hond waan Hendrik, het wordt mijn eerste keer aan heel skoft. Ze wordt er zuiver emotioneel van. Hij houdt haar al je leven tuutjes en drukt haar skonken wat uit elkaar. Wat dichterbij het komt, wat meer of het zo oneven tinkt. Ze sjocht hem een imkje zitten in de tuin, dat de stier te eten zien en haar de film joeg, hoe ze 's nachts altijd lekkertje in hem onkroept. Hendrik, wacht je. Waarom? Ik moet pisje. Hè? Hij kroep van haar aan en sjocht haar me onleeuwen aan. Pisje? Ja, dat kind dags. Waar is het huske? In de bijkeuken. Teleursteld dochter zijn boksen weer aan en op dat moment gaat de telefoon. Meer Doma, dan neem ik de telefoon op. Maar Hendrik? Maar Emiel, hiest me niet eens bellen? Hendrik springt doorheen en draaft achter Betty aan. Het is de hoenekop, fluistert de lood.
Hartstikke mooi. Hilde Talsma, ja, Jas maar een applaus. Geweldig dat ze het even vallen is en had het geluks bij hem. Oké, er wordt van alles georganiseerd vanwege het boek van Moanne. Dat is trouwens via die site ik wil te volgen. Er komen filmpjes nog van die. Wat is nou nog dwaan trouwens qua promotiedingen? Ik wil een filmpje maken. Ik heb nou die signeertour gewoon. Ik ben laatst nog ergens geweest. En het is een kwestie. Nou, ik zit hier nou bij die. Ik heb de kranten benaderen. En het is ook een beetje een kwestie van waar ik van denk van hey, dit is geschikt. En dan beziek ik daar te komen. Maar dat is dus echt nog een beetje een ziektocht van wat is een geschikt plek. Zit is natuurlijk overal flyer en dat is alleen maar mooi, want het is heel goed voor die naamsbekendheid. Ja. Maar wat past echt bij de boeken? Dat is nog wel een beetje uitzieken. Het is nog wel een beetje pionieren soms. Ja. Saleer ik wel hard. Ik let hem even zien voor de mensen die het nou via de computer en televisie mij zitten te zien. Het geluksband is gewoon te verkrijgen van Hilde Talsma en gelukkig wordt het promoot. Bist nou weer ons screwen trouwens bij een volgende deel, een nijdeel, een heel oordeel. Een heel boek en dat is in principe Safie kleer dat ik nou het boek is kreun en ik ben nou steeds maar dan best het ontlezen en dan best ons krassen maar ik hoop je wel dat het van de simmer weer uitkomt. Maar dat wordt een heel boek. Okay. Nou, dan kom je maar over vertellen. Kom ik weer. Hartstikke mooi. Hilde Talsma, tegentank voor die komst. Hartstikke leuk. Goed.